Fanfare Eensgezindheid uit Maasbracht-Beek, Brachterbeek, werd tot 3 keer toe wereldkampioen op het WMC. Deze fanfare laat op 22 oktober haar muzikale kwaliteiten toetsen op het LBM Concertconcours. Ik ga kijken en luisteren hoe zij zich voorbereiden. Je bent gearriveerd. Wat betekent het LBM Concertconcours voor jou? Onder druk presteren op zo'n hoog niveau vind ik echt een uitdaging, vind ik heel spannend. En ja, het is ook gewoon een pijler om te zien waar je staat met je club. We zijn natuurlijk voor de vakantie al begonnen, dus het is een enorme spanningsboog die je moet volhouden. Zeker als er zo'n grote zomervakantie tussen zit, dan is dat gewoon best wel vermoeiend. Maar als dat straks allemaal loskomt, dan is dat toch wel een heel mooi moment als je dan daar staat en je krijgt de uitslag. Je bent allemaal hartstikke kapot en je mag eindelijk een biertje drinken. Ja, dat is gewoon een heel apart gevoel. Dit is Jip Meeuwissen en hij speelt Euphonium in Fanfare Eensgezindheid Maasbracht-Beek. Jip, hou eens op met spelen. Ik wil je wat vragen, man. Hallo? Ik ben Jip. Emiel, mag ik je wat vragen over die fanfare? Ja, natuurlijk. Leg het instrument maar even neer. Waarom is het belangrijk om naar het LBM Concertconcours te gaan? Dat is zeker belangrijk, omdat we willen natuurlijk niet dat het niveau zakt van onze fanfare. We zijn erg goede fanfare en we willen natuurlijk dat niveau zo hoog mogelijk proberen te houden. Nou, het betekent zeker vooral extra oefenen. Je stukken, je partijen allemaal kennen. Want je wil natuurlijk niet degene zijn die dadelijk een fout maakt en het verpest voor het hele orkest. Hoe belangrijk is de dirigent voor de fanfare? Jean-Pierre, de dirigent, die is toevallig familie van mij. Is die wel eens lastig dan tegen jou dan extra? Van hem kan ik het hebben. Ja, goed. 341, waar jullie gaan spelen. Tam, tadatam, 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 tam. En trombones die begeleiden de figuur. Bassen ook. Voor jullie is het mezzo-piano. Terug. Dus het orkest eindigt forte, of ruim forte eigenlijk, op de eerste tel. Maar daar moeten jullie niet door laten leiden. Jullie starten gewoon mezzo-piano. Dit is Jean-Pierre Knoops, de dirigent van Fanfare Eensgezindheid uit Maasbracht-Beek. Mag ik je wat vragen over de fanfare? Tuurlijk, Emiel. Tuurlijk. Zo. Hoe belangrijk is de fanfare voor jou? Ja, het is een absolute verrijking. Het heeft mij verrijkt als muzikant in de zin van saxofonist. Want ik speelde toen ik begon in de KMK. En nu speel ik in de Marinierskapel al een jaar of 12. En het feit dat je dirigeert, dat geeft je een enorme rijkdom. Dat geeft je veel inzicht in zelf spelen in het orkest. En hetgeen wat je leert in het orkest, van je collega's, maar ook van de dirigenten die er op dat moment voor staan. Dat neem je allemaal mee en dat geef je weer terug aan zo'n orkest. Enorme rijkdom. Waarom is het concours belangrijk voor de fanfare en voor jou? Ik denk dat dat een heel belangrijk item is. Omdat je echt de verdieping in kunt gaan op zo'n moment. We moeten echt weten wat er staat. De achterkant van de noten, zal ik maar zeggen. Het hele muzikale verhaal. En dat samen opzoeken. Ja, dat is toch wel een groot voordeel van zo'n concours. Hoe belangrijk is de dirigent voor de fanfare? Ontzettend belangrijk. En ja, Jean-Pierre die komt zelf uit deze vereniging, dus
hij leeft echt voor deze vereniging. En ja, de passie die hij heeft voor de fanfare en voor de mensen en voor de muziek, dat alles bij elkaar is natuurlijk ja, heel belangrijk. Ik ben in de buurt, ja. Dan zou hier iemand moeten wonen die iedereen kent, de enige echte. Je bent gearriveerd. Ja. Ja, daar is Goedemiddag. de enige, Emiel. goedemiddag, de enige echte buurtrenner Goeiedag, van Limburg, Emiel. meneer Knoops. Ik wil u wat vragen over de fanfare, mag dat? Ik hoef geen sigaar. Nee, over de fanfare. Ik hoef geen sigaar. Nee, de fanfare. Oh. Mag ik daar wat over vragen? Ja, dat kan wel binnen. Dankjewel, dankjewel. Ja. Hoe belangrijk is die fanfare? Nou, dat is een van de belangrijkste zielen van de hele dorpsgemeenschap. Wat kost dat LBM Concertconcours dan voor de fanfare? Deze keer is het nog niet het duurste, maar dit kost al ongeveer 30.000 euro. En dan kun je wel nagaan dat zo'n fanfare dat niet voor het oprapen heeft. Dankzij mijn kunnen als buurtreter, maar ook zelf muzikaal ben opgegroeid in die fanfare, want ik heb 10 jaar meegespeeld. En toen daarna kregen ze ook meer punten. Maar in ieder geval, dat maakte mij natuurlijk ook mogelijk om ook andere mensen tegen te en bedrijven tegen te moeten komen. Om te vragen of ze onze dorpsgemeenschap, onze gemeenschap, maar vooral de fanfare willen ondersteunen financieel. En zo schraap je dit geld bij elkaar? Ja, zo schaap ik dan een aantal gelden bij elkaar. Maar we moeten toch een hoofdzaken hebben van sponsoring, nou en zeker in dit concours. Want dat kan die gemeenschap alleen niet opbrengen. Het beste, de ziel van het hele lichaam is binnen de gemeenschap ook Ja, is goed geweest, meneer Knoops. Is nou genoeg met die fanfare. Ik ga er vandoor, bedankt. Ja, en jij met je sigaren. Succes ermee, ja.